Ja, goeiemorgen meisken. Welkom en mooi dat het mij just naar deze bijzondere kerkdienst live vanuit de Ziel in Dokkum. Deze uitsturing wordt mede mogelijk maken door Albert Heijn, Dokkum en Dan Wort en buitengewoon Ludema. Mijn naam is Janneke de Boer, naast mij staat Esther Leistra. En wij beginnen tijdens de Admiraliteitsdagen zo'n groot evenement als dit. Vol van historie, cultuur en saamhorigheid is er actief en ruimte van bezinning en muziek tijdens deze dienst. Ja, als ik even om je heen zie, Janneke, dan hebben we hier het hele grote podium op de Ziel. En we hebben speciale gasten die daar optreden. De band Joyful People is er, My Victorious. En we hebben een hele speciale gast. Waar ga ik het alleen maar sprutsen? Sharon Gibbs. Ja, ik hoe haar van vroeger. Ja, X-Factor, Idols, programma's. Eigenlijk talentenprogramma's. En zij is hier dus speciaal naar Dokkum aanreizigde. Het is de laatste dag van de Admiraliteitsdagen 2024. Zo'n september snijn en het is hier prachtig. Het is prachtig waar. Volgens mij echt alle ingrediënten voor een succesvolle laatste dag die binnen aanwezig. Eens even zien, ja. Zo ga je maandenlang het werken. Het is een gearworking van al je verschillende kerken hier uit Dokkum. Ik zit in te zien van de organisatie hoe ik komen, maar die is hier nog net aanwezig. Dan moeten we even zien, ja, want zij natuurlijk maandenlang net werken. En wist ook een beetje over het thema, wat het thema dan precies is. Ja, het thema is lopen op het water. Nou ja, dat is natuurlijk heel passend hier in Dokkum, op een Ziel, al dat mooie wetter. Het mooie is, muziek klinkt gewoon heel vier, draagt heel vier oer het wetter. En dus we hopen net alleen de meesken die hier zitten, want het rint hier al aardig vol, mijn meesken. Iedereen ziet het een plakje, het is nog wat reuring hier. Maar ja, de meeste meesken halen wat een plakje van. Maar het mooie is, als de muziek oer het wetter, het draagt heel vier. Dus we hopen net alleen de meesken die hier joert bij binnen te bereiken. Maar ook de meesken die misschien boeten in het tuin zitten hier in Dokkum, dat die het van mij genieten kunnen. Maar ook Jim als kijkers, dat wij Jim ook rijtje kunnen met deze mooie dienst. Want lopen op het water, het is een heel mooi thema. Ik denk dat er is ook een heel mooi nummer over lopen op het water. Oceans is hij in het Engels. Het is een prachtig nummer, dus ik denk dat Sharon Gibbs hem nou echt wel jong get of een van de bands. Want welke bands zijn er nog meer? Ja, ik kijk dan wie zijn, hè? Victorious, Joyful People en Sharon Gibbs natuurlijk. En ik zie achter de schermen Nanne van de Skaaf komen bij. Ik ruil die heel even niet voor Janneke. Ja, goedemorgen. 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 Welkom weer op deze snijn. Dank u wel. Dat is van de organisatie van dit hele gebeuren hier op deze snijn om Wanne. Ja, van de Snuit om Janne maak ik maar een PR en maar Sjoek Nutma, Joost Willems en nog een PR horen. Maar we hier maar wel een PR keer bemoeien. En ja, dat is heel leuk om te doen. Ja. Ja, je mag je natuurlijk echt maandenlang night werken. Hoe is het er nou om hier te staan en te zien dat er zoveel mensen hier in de stad binnen? Ja, het is altijd zo bijzonder dat je inderdaad met verschillende kerken op een gegeven moment bij elkaar zitten en het chance betinken. En dan, dan komen er festjes bij en dan komt er een preek en een thema. En dan nou zo volle bak. Je weet, het is gewoon zo bijzonder. Heel veel kerken gooien hun dwarren tegen. Nou, dat is net meer zo gewoon zitten. En dat we gewoon zonder kerken hier samen zitten, maar dat vind ik altijd echt super bijzonder. Ja, want hoe is die gearworking met al die kerken? Wat voor kerken al je bijdroegen om deze dienst? Ja, het ben verschillende kerken, maar dat is van de ene levert een voorganger en de andere levert koffieschenkers. En zo zijn er meerdere kerken die mij doen. Ja. Zijn dus al de vakgonger. Waar is dat voor Joet? Ja, we hebben persprekkers. We hebben hier de schriftlezer Karel van Wijngaarden dat mij van de PKN, Timo van het Ende die zullen het wet nemen. En zo is er nog een Famke Marente die doet nog een schriftlezing. En zo zit het dienst van alles in elkaar. We hebben Sportkerk die nog komt voorbij. Dus het zit weer vol. Ja, en ik krijg met Janneke al even het thema. Dat is lopen op het water. Ja. Kun je wat meer hoe ze? Ja, dat thema een beetje tot stand kwam. Maar wat vestjes erbij. En de spreker Timo die hier wel wat mee. Die zei, hey, die wennertje trouwens hier onder het water. En die zei, ja, daar heb ik wel wat mee, daar wil ik wel wat over vertellen. Zo is het eigenlijk dan. Ja. De checkchins die worden van 10 tot 11 uur hier. Ja. Wat hoopt ze een beetje dat de meesten meenemen? Wat voor gevoel? Nou, wat ik gewoon hoop is dat we het al net zo normaal vinden. De Admiraliteitsdagen, dat zijn gewoon prachtige feesten. Maar gewoon ik de luxe waar we in leven. Dat we eten op tafel hebben. Dat we
dat het gewoon net normaal is wat we hier krijgen. En dat er maar één is die dat us joen heeft, zeg maar. En dat is onze Heer. En dat we die op deze manier ik danken maaien, tasjongen maaien en ik gewoon uitroepen maaien dat hij onze Heer is, zeg maar. Dat is, en ik hoop dat mensen dat ervaring en dat we dat samen, dat het uniek is wat we hier doen, zeg maar. Dat hoop ik, ja. Maar Sherman komt er aan, wij maar al. Ik zie het, ja? fijne ziens. Oké. Ja, en wij schakelen eigenlijk liek bij oer naar onze volgende gast. Sharon Kips, ik jou de microfoon even om, Janneke. Ja, dankjewel. Ja, want we hebben natuurlijk heel wat gasten uit de regio, maar ook meesken buiten de regio. Sharon, van harte welkom hier in Dokkum. Dankjewel, dankjewel. Is dit de eerste keer voor jou in Dokkum? Volgens mij wel. Ik weet het niet zeker meer, maar wel op de Admiraliteitsdagen. Dat sowieso. Ja. En deze dienst staat natuurlijk in teken van geloof en bezinning. Wat doet dat met jou in je persoonlijke leven? Oh joh. Het Jezus navolgen en een kind van hem zijn, dat is eigenlijk alles. Het is de basis waarop ik leef. Het is wat ik adem. En eigenlijk omdat God mij eerst heeft lief gehad. En wil ik eigenlijk zelf ook mijn liefde aan hem geven. Dat is een beetje, ja. Ja, mooi. En geloof, ja, het speelt een grote rol in jouw persoonlijke leven. Ook in jouw muzikale leven. Kan je daar iets meer over vertellen? Ja, ik ben vanaf een kind al opgegroeid in de kerk. En rond mijn 16e heb ik op een gegeven moment echt een persoonlijke keuze gemaakt voor Jezus. Om hem na te volgen. En zingen zat al vanaf kinds af aan al in mijn hart. Als talent ook was dat iets wat herkend werd. Dus het was heel logisch voor mij om te gaan zingen. En te zingen over God en over zijn liefde en het leven met God. Hoe het soms ook een uitdaging kan zijn en ook moeilijk is. Maar hoe het ook ontzettend een avontuur is en zoveel geeft, zoveel meer geeft. Ja. En je ziet het, de bedrijvigheid is er. Alle mensen zitten klaar. Sommige laatste mensen zoeken nog een plekje. Je hebt ook muzikale interactie met de mensen. Kan je daar wat over vertellen? Oh, nou, we hebben een heel mooi programma, hebben we. Eigenlijk gewoon een kerkdienst. En hoe mooi is dat je dat in de open lucht kan doen. En een vriendin van mij, die woont hier in Dokkum. En die hoorde ons vanochtend soundchecken. Dat is toch mooi dat je dan de klanken van Gods liefde, van zijn woorden, ja, in Dokkum mag verspreiden. Nou, dat is fantastisch. Dat is geweldig dat jullie dit doen. En bedankt. Heel graag gedaan. Ik krijg te horen, jij moet naar het podium. Sharon, een hele gezegende dienst toegewenst. En we hopen dat we heel veel mensen mogen raken met de zang en de aanbidding en de dienst, de preek van de dominee. Succes en dank je wel. Dank je. Ja, zat je hem sjoggen, zat wij sjoggen vanzelf. Het rint hier lekker vol. Meesken haar al wat een plakje zacht. Sharon die gaat naar het podium en wie kan straks beginnen? Ja, we hielden eigenlijk correct een beetje oer. Wij wien je natuurlijk ook wel betiert. Gezellig iets, volle meesken, al die ingrediënten die binnen eigenlijk werden, die hier de oude dagen je ek. Maar toch is het wel een beetje oors. Het is het is redelijk betierd voor iedereen. Het is een beetje een rustmoment. En ik fiets hier van de monster door de stad en het doe ik dan heel rustig. En ik zag met die zin in het gezicht. Ik dacht, oh ja, heerlijk. Even een moment van rust. Even een momentje voor die zelfs een tjerketjes. En ik denk dat dat eigenlijk wel heel fijn is. Eens aan drukke wieken, maar gezellige wieken. Dus ik wil je straks gewoon even lekker zitten en even zien wat er al hier op het podium gebeurt. Dus ik ben wel benieuwd en ik liet me eigenlijk ook wel verrassen. En dan hebben we nog iets van een paar minuten en dan zien je hoe dan gaan we los. Ja, we wensen zelf Jim als kijkers ook een hele gezegende tjensta. En ja, liet hij mij nemen terug het thema Sjong mij thuis als dat was. Hier zal ook heel wat mij zongen worden. En nou ja, ik jij de muziek al wat loerder worden op het podium. Er is al meer bedrijvigheid, dus een fijne tjenst voor iedereen. When I got
bijzonder goede morgen. Van harte welkom hier, Hartje Dokkum, op de Zijl. Wat een prachtig gezicht dit. Wat een mensen, wat fijn om hier te zijn. En wat bijzonder ook. Zoveel kerken, zoveel leeftijden. Het is mooi om samen te zijn en ook deze ochtend, op deze zondagochtend, God te aanbidden. God op te zoeken, naar zijn woord te luisteren, van hem te leren. Om dat samen te doen, als stad. We gaan heel toepasselijk beginnen met het lied Dit is een morgen, als ooit de eerste. Dit is een morgen, als ooit de eerste. Zingen vogels, geven en dood. Dank voor het zingen, dank voor de morgen. Beide ons springen, nieuw aan het brood. Touw op de aarde, touw op de aarde, zonlicht van boven, vochtige gade, geurig als toen. Dank voor gewassen, grassen en bomen, al wie hier wandelt, ziet het is goed. Dag van mijn leven. Dag van mijn leven, licht voor mijn ogen, licht dat ooit speelde, waar eeuwen lang. Dank elke morgen, Gods nieuwe schepping, dank opgetogen, Gods nieuwe dag. Goedemorgen, Dokkum. Wat geweldig om hier in uw midden te mogen staan en u te mogen welkom heten. Mijn naam is Karel van Wijngaarden. Ik ben sinds juni de dominee van de protestantse gemeente hier in Dokkum. En nu mag ik dus hier op dit prachtige podium u welkom heten. Te midden van een prachtig koor. Welkom heten namens de organisatie van de Admiraliteitsdagen en alle deelnemende kerken van Dokkum. En wat een podium. Wat een voorrecht om hier te mogen staan. Om samen met u de lof te brengen aan de God van alle eeuwen. En weet u wat ik zo mooi vind? Omdat ik nog maar zo kort hier in Dokkum dominee ben, hoefde ik eigenlijk de voorbereidingen niet te doen. Ja, dat is wat. En meestal doe je daar natuurlijk aan mee, maar nu mag ik hier gewoon alleen wat dingetjes met u delen. Welkom allemaal in Dokkum. Een stad met verhalen. Een stad van verhalen, van pelgrims. Een stad van koershouden, kan je wel zeggen. Een stad die tegen de stroom al eeuwen invaart. En vandaag komen we dan samen onder de open hemel van de schepper die hemel en aarde en de mensheid geschapen heeft. Met vaste voeten op de grond, nuchter als we zijn, de nuchtere Fries. Maar met, wat ik mag hopen, een warm hart. Een hart wat verlangt naar hoop, naar liefde, naar samenhorigheid en naar verbinding. En hoe is het dan nog mooier dan vanmorgen in de thematiek van het wonder daarbij stil te staan. Namelijk lopen op water. En als je dat wilt doen, lieve mensen, ik zei het van de week al tegen een aantal collega's,
Als je over water wil lopen, dan moet je uit je eigen levensboot durven te stappen. Eruit komen. Buiten je comfortzone treden, zoals we dat wel eens zeggen. Omdenken. En lopen over water is het beeld van vertrouwen. Is een beeld wat veel sterker is dan het populisme van vandaag de dag. Veel sterker is dan de verdeeldheid die gecreëerd wordt op zoveel plekken in onze samenleving. En lopen over water is vertrouwen. Vertrouwen hebben dat er een God is die een pad neerlegt waar we niet zien. En onze verwachting is van God onze Heer. Hij die alles maakte, laat niet los wat hij begon. Genade en vrede van God de Vader, door Jezus zijn Zoon, Immanuel. Hij woont met zijn geest in ons. Halleluja, halleluja. Amen. Halleluja, halleluja. Zullen we ons richten aan het begin van ons samen zijn tot de God van alle leven in ons gebed. Goede God, wat fijn dat u ons samenbrengt hier buiten onder de lucht die u hebt gemaakt. Met zon op ons gezicht. Wind in ons haar. We komen uit verschillende plekken. Met verschillende verhalen. Maar vandaag zijn we één. Eén groep. Één geloof. Één verlangen. Om u te ontmoeten. U roept ons om te lopen op water. Over water. Dat klinkt spannend. Misschien zelfs een beetje gek. Want dat water is zo wiebelig. Zo onzeker. En eng. Maar u zegt ook deze morgen tegen ons: kom maar. Vertrouw maar. Ik ben er. Help ons, Heer, om te durven. Om uit onze eigen boot te stappen.
Om niet alleen te geloven met ons hoofd, maar juist met ons hart. Onze handen en voeten daar vorm aan te geven. Laat ons in beweging komen, Heer. Voor mensen die het moeilijk hebben. Voor wie zich alleen voelt. Voor wie niet gezien wordt. Laat ons rennen naar gerechtigheid. Springen in liefde. Wandelen in vrede. En Heer, help ons om te zien. Dat uw liefde niet stopt bij grenzen, hokjes of labels. Dat u ons allemaal kent. Ongeacht onze huidskleur. Ongeacht onze achtergrond, opleiding, gender of wie we ook lief hebben. U zegt, jij hoort erbij. En dat is het mooiste wat we kunnen horen. En dat is het mooiste om tegen elkaar te zeggen. Dat we dat met ons mee mogen dragen en in praktijk mogen brengen. Dank u dat we mogen geloven in een God die beweegt, die ons uitdaagt en die ons nooit, maar dan ook nooit tot in eeuwigheid laat zinken. Amen. We zingen Psalm 105. God de Heer, en laat ons leiden. Zijn glorie eigen naam belijden. Meld ieder volk en elk geslacht. De wonderen die God volbracht. Gij die van harte zoekt de Heer. Verblijft u, geeft zijn naam de eer. Vraag des Heeren grote daden. Zoek zijn nabijheid, zijn genade. Gedenk hoe hij zijn oordeel velt. Zijn wonderen ten teken stelt. Volk dat op Abraham u beroemt. Met Jacobs nieuwe naam genoemd. God die aan ons zich openbaarde, regeert en oordeelt heel de aarde. Zijn woord wordt altoos trouw volbracht, tot in het duizendste geslacht. Verbond met Abraham zijn vriend, bevestigt hij van kind tot kind. Goedemorgen iedereen. Ik ben Marente en samen lezen wij uit het Bijbelboek Mattheüs, hoofdstuk 14, de versen 22 tot en met 23. Tot en met 33, pardon. Meteen daarna gelastte hij de leerlingen in de boot te stappen en alvast vooruit te gaan naar de overkant. Hij zou ook komen nadat hij de mensen had weggestuurd. Toen hij hen weggestuurd had, ging hij de berg op om er in afzondering te bidden. De nacht viel en hij was daar helemaal alleen.
De boot was intussen al vele stadien van het vasteland verwijderd en werd als gevolg van de tegenwind door de golven geteisterd. Tegen het einde van de nacht kwam hij naar hen toe, lopend over het water. Toen de leerlingen hem op het water zagen lopen, raakten ze in paniek. Ze riepen, een geest, en schreeuwden het uit van angst. Meteen sprak Jezus hen aan. Houd moed, ik ben het, wees niet bang. Petrus antwoordde, Heer, als u het bent, zeg me dan dat ik over het water naar u toe moet komen. Hij zei, kom. Petrus stapte uit de boot en liep over het water naar Jezus toe. Maar toen hij voelde hoe sterk de wind was, werd hij bang. Hij begon te zinken en schreeuwde het uit. Heer, red me. Meteen strekte Jezus zijn hand uit en hij greep hem vast en zei, Kleingelovige, waarom heb je getwijfeld? Toen ze in de boot stapten, ging de wind liggen. De leerlingen wierpen zich voor hem neer en zeiden, u bent werkelijk Gods zoon. Tot zover de schriftlezing. vertrouwen u te volgen, te gaan waar u mij heen leidt. Leid mij verder dan mijn voeten kunnen dragen. Ik vertrouw op uw genade, want ik ben in uw nabijheid. Het is van God, leer mij te gaan over de golven. In vertrouwen u te volgen, te gaan waar
Een onderdeel van de kerk is wat wij noemen de sportkerk. En vanmorgen wordt u meegenomen als onderdeel van die sportkerk. En u hoort het goed. Sport en kerk, kan dat samengaan? Jazeker. Een kerk die zich niet beweegt, moet zich afvragen of het nog wel een kerk is. De kerk, de sportkerk, daar komt zweet, beweging en geloof tot verbinding. En wij nodigen u vanmorgen uit om samen met die sportkerk, althans met die deelnemers in de sportkerk, in beweging te komen voor elkaar. En dat doen we op onze eigen manier. In de sport, weet u, gaat het altijd over winnen. Over beter, over sterker, over sneller zijn. Maar in het geloof is de overwinning al gegeven door Jezus. Het enige wat je moet doen, is niet naar het podium zien. Je focus niet op het podium te richten, maar je focus op mensen. Dat wat Jezus ons leert om te doen. En dat gaan we vanmorgen doen. Hier liggen voor mij een aantal klossen garen. 7 stuks. In alle kleuren van de regenboog. Om te symboliseren dat wat wij mensen mogen zijn. Ieder met een eigen kleur. Ieder met zijn eigenheid. Met zijn of haar geloof. Met zijn manier van leven. Om te accepteren wie we zijn. En zometeen gooi ik die klossen naar u toe. Waarbij ik natuurlijk de draad vasthoud. Met de opdracht om in beweging te komen. Als u de klos toegeworpen krijgt, gooi die dan vervolgens ook weer door naar iemand anders. Om zo met elkaar een web te maken. En u ziet het al, van de sportkerk komen de duo's op subs al hier het groot diep op. Om met ons dat grote web te maken. En aansluitend zingen we dan, of horen we dan dat prachtige lied. Kleuren, kleuren, kleuren. Nou, een hele uitdaging. Ik zal eens kijken of dat gaat lukken. Of we dit met elkaar voor elkaar kunnen krijgen. Alvast succes. En voor mij. God bedacht die prachtige kleur, anders was alles zo gaaf.
prachtig, prachtig. Nou, dat is zeker wel een applaus waard. En hoe prachtig is het om te zien dat we met elkaar zo dat web vormen wat we zo nodig hebben in onze samenleving. Dat die kleuren, hoe eigen we ook zijn, met elkaar in verbinding brengen. En als dat web dan ontstaat, dan creëren we een vangnet voor een ieder die dat nodig heeft in zijn of haar leven. Laten we dat met elkaar meenemen als prachtige boodschap over het water lopen. We luisteren met elkaar op aansluiting hiervan naar een prachtig gedicht. Ja, goedemorgen, mijn naam is Frida. Ik lees u het gedicht voor Over water wil ik lopen. Over water wil ik lopen, nog onbekend terrein. Op uw beloften hopen, ik hoef niet bang te zijn. Op rustig kalme baren, bij milde zonneschijn. Wanneer er regen valt of woeste storm zal zijn. En als de wind de golven onstuimig op doet slaan, reik mij uw handen, Heer, dan kan ik veilig gaan. Daar ruist langs de wolken een lieve naam, die hemel en aarde verenigt tezamen. Geen naam is er zoeter
Goedemorgen. Goedemorgen iedereen. Ik zal mezelf even voorstellen. Mijn naam is Tion van Tende. Ik werk bij de Baptistengemeente Nehemia hier in Dokkum. En ik woon nu al 2 jaar hier in Dokkum. Nou kijk, toch nog een aantal Nehemianen hier. Ik woon nu al 2 jaar in Dokkum. Maar het heeft voor mij even geduurd voordat ik de legende van de granaat van Dokkum heb gehoord. Dat heb ik nog pas een paar maanden geleden voor het eerst gehoord, dit verhaal. En dus, nou ja, zoals het gaat met legendes, er zijn natuurlijk meerdere versies van een legende. Nou, ik vertel gewoon de versie die ik heb gehoord, een paar maanden geleden, van een stadsgids. Dus dat is de beste bron die je kan hebben hier in Dokkum. En dus, hij vertelde het verhaal van dat er een man was, jaren geleden, lang geleden, die hier in Dokkum woonde. En die man die was aan het garnaal vissen. En die viste hier in het water. En hij haalde de net naar boven. En hij keek in zijn net. En hij was verbaasd met wat hij daar vond. Het was een garnaal, maar het was meters lang. En dus hij wist niet wat hij moest doen. En als je als Dokkummer niet weet wat je moet doen, wat doe je dan? Dan haal je de burgemeester erbij. Dus de burgemeester komt erbij. Ja, de burgemeester weet eigenlijk ook niet wat hij moet doen. Die kijkt ernaar en die denkt, ja, als ik het loslaat in het water, dan, voor de weet, gebeurt er een ongeluk. Maar het opeten zou ook wel zonde zijn. Dus de burgemeester van Dokkum beslist dan op een gegeven moment om die grote garnaal, die granaat van Dokkum, op een gegeven moment vast te binden aan een zilveren ketting onder de zeil. Dus onder de plek waar jullie nu zitten. Daaronder zou volgens de legende de granaat van Dokkum zitten onder het water. Nou ja, zoals je het misschien door hebt, is het een legende vol met verrassing. Verrassing eerst bij de man die de netten opent en ineens een groot garnaal vindt. Verbazing bij de burgemeester die niet weet wat hij moet doen. En natuurlijk verbazing bij alle kinderen die dit verhaal voor het eerst horen. Als ze hier rondlopen in Dokkum. Een verhaal vol met verbazing. En dat ook zo met het Bijbelverhaal van vanochtend. Het is een verhaal met verbazing. En door het verhaal heen groeit die verbazing. Die groeit zelfs richting verwondering. Het begint bij het begin. Bij het eerste moment. Jezus gaat de berg op en hij stuurt zijn discipelen naar de overkant van het meer van Galilea. Nou ja, de leerlingen voor Jezus was dit geen moeilijke opdracht. Het zijn vissermannen, die zijn vaak op zee geweest, vaak op het meer van Galilea geweest. Die redden het wel. En die beginnen dan ook met de overtocht naar de overkant van het meer van Galilea. Nou, de meer van Galilea kan best wel een gevaarlijke meer zijn, omdat er bergen eromheen zijn en het ook ineens kan omslaan. Ineens kan het gaan stormen. En dat is ook wat plaatsvindt. Midden in de nacht, terwijl ze naar de overkant aan het varen zijn, begint het te stormen. En dus ze gaan tegen de wind in en het is op een gegeven moment 3 tot 6 uur 's ochtends. Ze hebben de hele nacht al geploeterd over de meer van Galilea en ze bevinden zich ergens in het midden van de meer. En ineens, midden in die meer, komt Jezus naar hen toe. Jezus loopt over het water naar hen toe. En dan begint de verbazing. Eerst zeggen ze, het is een spook. Ze zeggen, er is een spook nou dat over het water loopt. Ze kijken allemaal. En dan groeit die verbazing nog verder als ze ineens realiseren dat het niet een spook is, maar Jezus over het water loopt. En Jezus komt naar hen toe en hij zegt, ik ben het, wees niet bevreesd. Dat eerste woordje, ik ben, is wel een belangrijke voor de Joden in die tijd. En nu nog steeds. Het komt ook van het woord Yahweh. Als God zichzelf voorstelt in het Oude Testament, dan zegt hij, ik heet Yahweh. En dat betekent, ik ben. Dus hier komt Jezus over het water naar hen toe gelopen. En ze realiseren, het is niet zomaar iemand die over het water loopt. God, Jezus, komt over het water gelopen naar hen toe. Ja, verbazing. Jezus heeft hen niet in de steek gelaten. Ze bevinden zich midden in die meer van Galilea, midden in die storm. En Jezus laat ze niet in de steek.
Hij laat ze niet in de steek. Het deed me ook denken aan het Bijbelverhaal van Hagar in het Oude Testament. Zij, een vrouw die slaaf is en op een gegeven moment in de woestijn belandt en alleen daar is, samen met haar zoon, en niet weet of ze het kan redden. En midden in die woestijn komt God naar haar toe. Hij laat haar niet in de steek. En dan zegt Hagar, God, u bent El Roi, de God die mij ziet. Een vrouw die geen beroemdheid was, maar God zag haar wel. Hij is El Roi, de God die ons ziet. En dat was zo in de Bijbel, lang geleden, maar dat is nu nog steeds zo. Om er gewoon even 2 verhalen te vertellen, van 2 docummers van het afgelopen jaar, die dit hebben meegemaakt. Ze zullen allebei waarschijnlijk ook hier in het publiek zitten. Het eerste is Jaap. Ik heb Jaap ongeveer een half jaar geleden ontmoet bij de hartbewaking in Groningen. Nou, het was toen een hele moeilijke tijd, ook een heel onzekere tijd voor Jaap en zijn vrouw. Onduidelijk hoe het verder zou gaan. Maar hij zat daar in die hartbewakingkamer. En als je Jaap en zijn vrouw straks ontmoet bij de kopje koffie, dan zullen ze zeggen, het was een moeilijke tijd, maar het was ook een bijzondere tijd. Bijzonder omdat ze wisten dat God erbij was. Hij heeft Jaap niet in de steek gelaten. Hij is El Roi, de God die ons ziet. En hij heeft Jaap er doorheen gedragen, door die ziekte heen. Een tweede verhaal van Vetje, die ik ongeveer een jaar geleden heb ontmoet. Ook uit Dokkum. Zij vertelde dat ze op een gegeven moment vast werd gesteld dat ze kanker had. Nou, dan moest je door een lange behandelingstraject. En dan vertelde ze dat ze op een maandagochtend het begon uit te roepen richting God. De kracht was op. De zin was er niet meer. En ze riep het uit naar God. Vol met boosheid. Maar daar, op dat moment, was God er. Ze voelde ineens dat God erbij was. God zag Vetje daar in die woonkamer in Dokkum. Ze was niet in de steek gelaten. God zag haar. En dat is het bijzondere van de God die wij dienen. Hij is de God die ons ziet. Ik weet niet wat achter jullie voordeuren plaatsvindt. Ik weet niet of je misschien tegen het komend jaar opkijkt. Als je zegt, nou, ik heb zoveel op mijn agenda. Of dat het problemen zijn in het huwelijk. Of met je kinderen of met je ouders. Of zorgen op werk. Of waar dan ook. Maar God ziet het wel. Hij ziet wel achter die voordeur. Hij ziet wel waar je mee zit en waar je mee worstelt. Hij is El Roi, de God die ons ziet. En dat was de eerste verbazing bij de discipelen. Midden in die meer van Galilea, midden in die storm, God ziet hun. Hij laat ze niet in de steek. Dat is de eerste verbazing. En dan door het verhaal heen groeit die verbazing nog verder richting verwondering. Want Petrus zegt dan tegen Jezus, als u het bent, zegt u het maar, dan stap ik uit de boot en dan loop ik naar je toe. En dan zegt Jezus maar 1 woord. Kom. En wat doet Petrus? Hij stapt uit die boot. Kijk, elke kleuterklas in Dokkum kan je vertellen dat een mens niet over het water kan lopen. En elke zeeluik kan je zeggen dat als het stormt op zee, het laatste wat je moet doen is uit de boot stappen. En Petrus weet het. Hij weet, dat kan niet. Hij is zelf een visserman.
Dit komt niet goed. Maar zijn meester, Jezus, zegt, kom. Dus komt hij. Hij stapt uit die boot. En hij loopt over het water naar Jezus toe. Ik ben benieuwd hoe die boot werd gereageerd door de discipelen. Vol met verwondering. Jezus loopt over het water en nu zorgt hij ervoor dat Petrus ook nog eens op het water kan lopen. Wat is hier aan de hand? Maar op een gegeven moment dan loopt Petrus en dan gaat het ineens mis. Hij kijkt om zich heen, hij ziet de hoge golven, hij hoort de wind die raast, voelt het water onder zijn voeten en hij denkt, dit komt niet goed. Dat kan ik niet. En dan begint hij te zinken. En dan strekt hij zijn hand uit en dan komt Jezus naar hem toe en die pakt hem vast en die trekt hem uit het water. Als ik bij mensen op bezoek ga en ik vraag hoe gaat het, dan zijn er vaak wel zorgen of noden. Ja, of het drukte of ja, wat het ook mag zijn. Maar het bijzondere is, wij hebben zorgen en noden, maar ook als land gaan we van de ene crisis naar de andere crisis. Vluchtelingencrisis, naar een kabinetscrisis, naar een gascrisis. We hebben één crisis opgelost of de volgende verschijnt al op de horizon. En dan vraag je je af, hoe hou ik het vol? Hoe zorg ik ervoor dat ik het ene probleem in mijn leven kan oplossen en dan met volle moed de volgende weer aan kan? Nou, dan denk ik dat Petrus een advies zou hebben. Want toen Petrus zijn ogen richtte op Jezus, stormde het op de meer van Galilea. Maar hij was gedragen door Jezus. Om midden in onze stormen, midden in onze nood, onze ogen gericht te houden op Jezus. En hij zal ons dragen. Hij droeg Jaap, hij droeg Vetje, hij droeg Petrus, hij droeg Haga, hij draagt ons ook. Hou je ogen gericht op Jezus. En dan, wanneer hij hem uit het water heeft gehaald, dan stappen ze in de boot. En dan zeggen de discipelen, u bent werkelijk Gods zoon. En dat zeggen ze omdat op het moment dat hij in de boot stapt, dan stormt het en dan ineens stapt hij in de boot en stopt de storm. Ineens is het muisstil. Ineens is het stil. Het is duidelijk dat Jezus de Heer is over de schepping. Hij heeft het te zeggen. Of die storm raast of dat het stopt. En ze reageren erop en zeggen, u bent werkelijk Gods zoon. En dat is precies het kern van het christelijk geloof. Dat Jezus dat hij mens was, maar dat hij ook God was. En dat hij naar deze wereld is gekomen om ons te redden. En dan staat er op een gegeven moment, ze wierpen zich neer in aanbidding. Nou, het zou zomaar kunnen dat we dat misschien wel het meest ongemakkelijk vinden. Het wierpen in aanbidding. Want we denken, nou het geloof is mooi en aardig, maar het moet wel met mate. Je moet het een beetje achter de voordeur houden. Maar de reactie van de discipelen is de enige logische reactie. Het aanbidden van Jezus, omdat hij de Zoon van God is. En hij hen niet in de steek heeft gelaten en naar hen toe is gekomen. En misschien heb je altijd het verhaal van Jezus op hetzelfde niveau gezet als het verhaal van de granaat van Dokkum. Een mooie legende, een leuk verhaal, interessant, maar iets wat ver van je bed afstaat. Maar ik wil je uitnodigen op zoek te gaan naar wie die Jezus is. Er is van achter ook een Alpha-cursus, meld je daarvoor aan. Dan ga je over het kern van het geloof met mensen praten. Of zoek één van de vele kerken hierop. Maar Jezus zegt, zoek en je zal vinden. Klop en de deur zal worden opengedaan.
Zoek wie Jezus is. En hij zal je dragen.
Niets is zo goed als een leven heel dicht bij u. Ja, wat een voorrecht om dat samen met elkaar te zingen. Mijn Jezus, mijn redder. We gaan nu de collecte met elkaar ophalen. En de collecte vanochtend is voor de Leger des Heils hier in Dokkum. Dus de collectezakken gaan rond. Er is ook een QR-code die ik zou kunnen scannen. En tijdens de collecte zullen we het mooie lied met elkaar zingen. 10.000 redenen. De
Laten we als afsluiting van dit samen zijn, samen danken en bidden. Heere God, wij komen bij u in ons gebed en zijn dankbaar. Dankbaar en blij dat wij hier zo bij elkaar mochten zijn, om deze admiraliteitsdagen samen met u te vieren. Wij danken u voor de verbondenheid met alle kerken van Dokkum. En wij bidden u dat wij mogen ervaren dat u bij ons bent met uw geest. Dat uw geest ons vervult met vreugde en liefde en ons inspireert om oog en hart te hebben voor elkaar. Zegen ons zo, Heer, en blijf ons nabij. Eeuwige God, schepper van hemel en aarde. Hier staan we dan, hier zijn we dan samen, met voeten op de grond van onze stad. En harten vol vragen. Hoop, maar ook verlangen. Sommigen van ons geloven met overtuiging. Anderen zoeken, twijfelen of zijn gewoon nieuwsgierig. Maar hier op deze plek zijn we samen. En roepen u aan, o Heere God. Samen als mensen, als buren, als deel van een wereld die soms kraakt onder verdeeldheid, onder angst, onder onrust. Heer, we zien de spanningen in onze straten, de polarisatie in gesprekken, de muren die tussen mensen worden opgetrokken. We zien hoe woorden soms wapens worden, hoe verschillen tot afstand leiden en hoe vrede kwetsbaar is. Daarom bidden wij samen met een ieder Heer. Geef ons de moed om elkaar te blijven zien. Help ons te luisteren zonder oordeel. Om te spreken met respect. Om ruimte te maken voor wie anders denkt, anders leeft, anders gelooft. Laat uw vrede niet een stil verlangen zijn, Heer, maar een kracht die ons beweegt. Een vrede die begint in onszelf, die groeit in onze stad en die reikt tot over de grenzen van ons prachtige land en de wereld. Leer ons, Heer, om bruggen te bouwen, om handen uit te steken, om samen te zoeken naar wat verbindt. Want u bent een God van liefde. Niet voor enkelen, maar voor iedereen. U bent de schepper van ons schepsels, voor niemand uitgezonderd. Kom met uw zegen voor een ieder hier aanwezig. En laat ons samen een teken zijn van hoop, geloof en liefde in verbinding met elkaar. En zo willen we samen bidden. De woorden die de Heer Jezus zijn leerlingen leerde en wij uit mogen spreken. Onze Vader, die in de hemel zijt. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komen. Uw wil geschieden. Gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood. En vergeef ons onze schuld. Gelijk ook wij vergeven onze schuld. En leid ons niet in verzoeking. Maar verlos ons van de boos. Want van u is het koninkrijk. En de kracht. En de heerlijkheid. Amen. Ik wil graag nog de zegen uitspreken. Dus, bij Nehemia zijn we dan gewend om dan even te staan. Dus ik wil vragen als het mogelijk is om te staan. Dan zal ik de zegen meegeven. En dan zullen we nog met elkaar nog een laatste slotnummer zingen. Heer, wilt u zo met ons meegaan, ook de komende week, de komende periode, Heer. En dat we mogen weten dat de genade van de Heer Jezus Christus, de liefde van God en de eenheid met de Heilige Geest zijn met u allen. Amen. Ja, u mag blijven staan. We gaan nog een laatste lied zingen. Dan zit de dienst erop. Kunt u koffie gaan halen.
En na een korte pauze gaan wij hier door met muziek maken. Dus voel je ook vrij om straks daarbij aan te sluiten. We gaan zingen, ga met God en hij zal met je zijn. Voor het halen van koffie. En hopelijk tot straks bij het koffieconcert. Ja, en mij dit noemen sluiten wij hier live af van Oude Ziel, de kerkdienst op deze snijnemannen. Met een thema lopen op het water, een prachtige dienst, een soort mensen hier. En ja, we hadden er echt van genoten natuurlijk. En dankzij de band Victorious en Joy for People en natuurlijk Sharon Kips, wie dit een groot succes hier op de Ziel. Ja. Ja, wij willen Elsenie bedanken die het jongen had naar deze bijzondere kerkdienst. En ook de mensen die mij werken aan deze dienst. Want zowel achter als voor de schermen alle kerken gaan bijdrage leveren. Dus heel erg bedankt. En wie is nou net in de gelegenheid om hier bij te wijzen live in Dokkum. Denk nou net dat het van jou het gebeurd is. Want Aase stuurt ook RTV NOF live het koffieconcert uit. Dat is van 11 tot 12 uur. Vanmiddag hier op een ziel zal het Atje Singalong concert wezen. Dat is van 3 tot 6. En daar zal ook de winnaar van het Open Podium zal daar live jongen. Maar er is nog volle meer. Esther, kist u de meesten even meenemen in wat er vanmiddag al je nog gebeurt? Zeker. Ja, we gaan natuurlijk de Korenmarkt, de binnenstad van Dokkum, de markt, waar ook al je activiteiten plaatsvinden. We gaan het reuzenrad, dat draait nog steeds gezellig. Roen, er is nog steeds in het bakje in het reuzenrad zitten. De foodtrucks binnen nog en er treden verschillende regionale bands op. En als afsluiter hebben we op de markt Jong Gaatse Bosma en Metzo. Dus ook regionale artiesten die binnen we van de partij. En zo zei dus Atje Singalong hier, dus het is een en al feest hier. En was er nou niks missen? Kom dan hierheen of volg ons gewoon online. We zijn op de socials te vinden, Facebook, Instagram, TikTok. Op de website, we gaan al je reportages maken. We gaan een team van echt supervolle vrijwilligers die hier verslag doen van Utrecht. Dus neem vooral even een kijk op onze website en mis niks. En ook op YouTube ben wij natuurlijk te volgen. Wij sluiten hier nou aan, maar blijf dus inderdaad vooral zien naar het koffieconcert. En hoe koffie sprutsen? Heerlijk. Ik lust wel een bakje. Ik ook. Heerlijk. Dank u wel. Fijne snij verder.
shining just for me. City of stars, there's so much that I can't see. Well, who knows? I felt it from the first embrace I shared with you. Well, that now our dreams, they finally come true. A city of stars, just one thing everybody wants. Well, they're in the bars and through the smoke screens of the crowded restaurants. Well, it's a love. Yes, all we're looking for is love from someone else. A rush, a glance, a touch, a dance, a look in somebody's eyes, to light up the skies, to open the world and set me reeling. A look that says I'll be here and you'll be alright. 'Cause I don't care if I know just where I will go. 'Cause all that I need is this crazy feeling, the rat-tat-tat in my heart. I think I wanted to stay. City of stars, are you shining just for me? City of stars, you've never shined so bright. If you come face to face with the devil tonight, will you pick up where you left off when you start to fight? When you feel alone and you're as dark as night. Know what's wrong, but boy, it sure feels right. And oh, you're like whiskey to my soul. You're home when I got no place to go. So come on and tie me down, take me out to town. I got a feeling we've been taking the long way round. Is it just fantasy? Honey, is it just make-believe? You're awakening the monsters deep inside of me. You burn my soul when you touch my skin. I'ma cause you pain if I let you in. Because you taste like honey and you smell like gin. Forgive me, Father, for I have sinned. And oh, you're like whiskey to my soul. You're home when I got no place to go. So come on and tie me down, take me out to town. I got a feeling we've been taking the long way round. Is it just fantasy? Honey, is it just make-believe? You're awakening the monsters deep inside of me. Take me out to town. Got a feeling we've been taking the long way round. Is it just fantasy? Honey, is it just make-believe?
You're awakening the monster deep inside of me. Je concert. Kunt u mij horen? Ja, super. Goedemorgen, hallo. Wat fijn dat u bent blijven hangen. We gaan lekker beginnen met het koffieconcert. We hebben ontzettend veel zin in. Met deze prachtige band, prachtig koor. Yes! En we beginnen met Mighty to Save. Onze God is een grote God die ons redt en die ons lief heeft. En hij houdt ons vast. Mighty to Save. En dit is ook een beetje een leuke versie waar je een beetje kan bewegen. Een beetje Caribische sferen. Nou, dat past helemaal bij het zonnetje voor vandaag. Doet u lekker mee? Compassion, love that's never fading. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations.
God van Abraham. U bewijst al eeuwenlang, uw beloftes houden stand. Door de jaren heen, als wat u zei ook wat u deed. U liet ons nooit alleen. Dwars door stormen heen, in de diepste zee blijf ik stevig staan. Omdat mijn hart weet dat wanneer u spreekt het gebeuren gaat. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Van het ochtendlicht tot het avondrood zing ik van uw naam. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Van eeuw tot eeuw, ook als alles hier verdwijnt, staat uw woord nog overeind. Uw geschiedenis bewijst, niemand is aan u gelijk. En uw trouw is voor altijd. Dwars door stormen heen, in de diepste zee blijf ik stevig staan. Omdat mijn hart weet dat wanneer u spreekt het gebeuren gaat. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Van het ochtendlicht tot het avondrood zing ik van uw naam. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Ik hou mij vast aan Jezus, mijn hoop en zekerheid. Het anker van mijn leven, een sterke rots is Hij. Ik hou mij vast aan Jezus, mijn hoop en zekerheid. Het anker van mijn leven, een sterke rots is Hij. Ik hou mij vast aan Jezus, mijn hoop en zekerheid. Het anker van mijn leven, een sterke rots is Hij. Ik hou mij vast aan Jezus, mijn hoop en zekerheid. Het anker van mijn leven, een sterke rots is Hij. Een sterke rots is Hij. Is uw trouw aan mij, o Heer. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Van het ochtendlicht tot het avondrood zing ik van uw naam. Groot is uw trouw aan mij, o Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Groot
trouw aan mij, o Heer. Van het ochtendlicht tot het avondrood zing ik van uw naam. Groot is uw trouw aan mij, o Heer. Een aantal jaar geleden mocht ik samen met mijn man een lied schrijven. En het heet In uw nabijheid. En dat lied volgde eigenlijk naar een beetje een moeilijke periode in mijn leven. Mijn moeder was net overleden. We zaten midden nog in de coronatijd. Nou ja, ik ben zangeres van beroep, dus corona, dat was niet fijn. Laat me het zo maar zeggen. En ik weet nog wel dat ik eigenlijk niet meer wist waar ik moest zoeken. En toen ging ik de Bijbel open doen
En toen kwam Psalm 23, die bekende psalm, wat zegt: de Heer is mijn herder, mij ontbreekt het aan niets. En dat inspireerde mij om het volgende lied te schrijven. In uw nabijheid, daar is vrijheid, vind ik vrede, ben ik thuis. In uw nabijheid mag ik rusten, u zorgt voor mij, komt niets tekort. Want uw goedheid en liefde, die blijven voor eeuwig. Uw trouw en genade, die zijn nieuw iedere dag. In uw nabijheid, daar is vrijheid, vind ik vrede, ben ik thuis. In uw nabijheid mag ik rusten, u zorgt voor mij, komt niets tekort. Want uw goedheid en liefde, die blijven voor eeuwig. Uw trouw en genade, die zijn nieuw iedere dag. Ja, want uw goedheid en liefde, die blijven voor eeuwig. Uw trouw en genade, die zijn nieuw iedere dag. En als mijn weg mij leidt langs donkere dalen, het daglicht niet doorbreekt en de hoop in mij verwacht, dan zie ik uit naar die dag dat ik uw liefde ervaar. Want uw liefde is sterker en u leidt mijn bestaan. Ja, uw liefde is sterker en u leidt mijn bestaan.
Deze wereld is uw eigendom. Toch vraagt u de overgave van ons hart. Alle macht en heerlijkheid is wat u toekomt. Toch jaagt u ons na, want u wilt heel ons hart. Dag en nacht bent u omgeven door engelenkoren. Toch is ook ons liefdeslied wat u verlangt te horen. Wees verhoogd, Jahweh, Jahweh, koning van majesteit. Voor uw troon, Jahweh, Jahweh, buigen aanbidden wij. Wees verhoogd, Jahweh, wees verhoogd, Jahweh. Klappen. Uw lof. Uw lof zal op onze lippen zijn, zal op onze lippen zijn en blijven, Jahweh. Uw lof zal op onze lippen zijn, zal op onze lippen zijn en blijven, Jahweh. Ons hart. Ons hart zal volledig van u zijn, zal volledig van u zijn en blijven, Jahweh. Ons hart zal volledig van u zijn, zal volledig van u zijn en blijven, Jahweh. Jahweh, Jahweh, koning vol majesteit. Voor uw troon, Jahweh, Jahweh, buigen aanbidden wij. Wees verhoogd, Jahweh. Wees verhoogd, Jahweh. Wees verhoogd, Jahweh. Wees verhoogd, Jahweh. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of
running after me. All my life you have been faithful, and all my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God, of God. All my life you have been faithful. All my life you have been so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of God. Oh, I will sing of the goodness of Yes. Jezus is de hoop der volken. Hij is onze hoop. Hoe gaaf is dat, lieve mensen? Ja? Ik hoor bijna niemand. Woe! Jezus, hoop van de volken. Jezus, trooster in elk verdriet. U bent de bron van hoop die in ons leeft. Jezus, licht in het duister. Jezus, waarheid die overwint. U bent de bron van licht die in ons leeft. U overwon in elke nood. U brak de banden van de dood. U bent de hoop in ons bestaan. U bent de rots waarop wij staan.
ons bestaan. U bent de rots waarop wij staan. U bent het licht waardoor de wereld God kan zien. U won van de dood, droeg onze pijn. Nu mogen wij dicht bij u zijn. Jezus de hoop, levend in ieder die gelooft. From the beginning, you've been unchanging. Age to age you stay, constant you remain. Every mystery, the questions I've carried are safe within your will. So I trust you even still. I believe you are who you say you are. You do what you say you'll do. You come through. You are always able. I believe you've already made a way. So I'm running through parted ways straight to you. You are always able. Jesus, you're for me, holding me steady. Every word you speak is a promise that you give. This firm foundation cannot be shaken. Cannot be shaken. Oh, my God, you never fail. Never once, you never will. I believe you are who you say you are. You do what you say you do. You come through. You are always able. I believe you've already made a way. I'm running through parted ways straight to you. You are always able. I Cause your blood was spilled, and by your stripes I have been healed, and every promise you fulfilled. I believe that you rose again in victory, and that same power lives in me. I'm born again, I've been made free. I believe that the gates of hell will not prevail. Your church is still alive and well. This gospel truth I live to tell. I believe that
join with every tribe and tongue and bow before the Lamb of God, singing holy, holy, holy. I believe, I believe. Sometimes in our life we all have pain and we all have sorrow, but if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend, and I'll help you carry on, for it won't be long
dansen? Hey! Als het onrecht buigt voor Jezus en het volk weer bidden gaat. In de bergen, door de dalen, hoor ons loflied overal.
and delivered me from every fear. Those who look on him are radiant. They'll never be ashamed. They'll never be ashamed. This poor man cried, and the Lord heard me and saved me from my enemies. The Son of God surrounds his saints. He will deliver them. He will deliver them. Magnify the Lord with me. Come exalt his name together. Glorify the Lord with me. Come exalt his name forever. Oh, taste and see that the Lord is good. Oh, blessed is he, yeah, who hides in him. Oh, fear the Lord. Oh, all you saints, he'll give you everything. He'll give you everything. Magnify the Lord with me. Come exalt his name together. Glorify the Lord with me. Come exalt his name forever. Magnify the Lord with me. Come exalt his name together. Glorify the Lord with me. Come exalt his name forever. Let us bless the Lord every day and night. Never ending praise. May our incense arise. Let us bless the Lord. Bless the Lord every day and night. Never ending praise. May our incense rise. Let us bless the Lord every day and night. Never ending praise. May our incense
taste and see that the Lord is good. He'll give you everything. He'll give you everything. Dit is al de laatste, of niet, Sjoek? Ja, we zijn alweer bij de laatste. Dus ik zou zeggen, als u nog zit, ga staan, voor zover dat kan. Dan gaan we er nog één groot feest van maken, toch? Alive forever, amen. Let the children sing the song of liberation. The God of our salvation set us free. Then where is thy sting? The curse of sin is broken. The empty tomb stands open. Come and see. He is alive, alive, alive. Hallelujah. Alive. Praise and glory to the Lamb. Alive, alive, alive. Hallelujah. Alive. Forever. Amen. Let my heart sing out. Christ the one and only. So powerful and holy. Rescued me. Never hurt me now. Because his hand makes broken. The empty tomb stands open. Come and sing. I'm alive, alive, alive. Hallelujah. Alive. Praise and glory to the Lamb. Alive, alive, alive. Hallelujah. Alive. Forever. Amen. I'm alive, alive, alive. Hallelujah. Alive. Praise and glory to the Lamb. Alive, alive, alive. Hallelujah. Alive. Forever. Amen. Worthy of our praise, worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King, worthy is the Lamb, worthy of our praise. Worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King, worthy is the Lamb, worthy of our praise. Worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King, worthy is the Lamb, worthy of our praise. Worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King, worthy is the Lamb, worthy of our praise. Worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King, worthy is the Lamb, worthy of our praise. Worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King. Alive, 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 hallelujah. Alive, praise and glory to the Lamb. Alive, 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 hallelujah. Alive, forever, amen. Worthy of our praise, worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King, worthy of our praise. Worthy is the one who has overcome the grave. Let the people dance, let the people sing. Worthy is the mighty King, let the people sing. Worthy is the mighty King. Geef ze een groot applaus. Sharon Gibbs en Joyful People. In Victoria! Een hele fijne zondag en een goede week toegewenst.